wanneer ik de aarde napraat. Alsof ik roep in uitgedronken duisternis. Een man die in eenvoud teruggaat door het onrustige licht van zijn wildernis. Alsof hij Ararat achter zich gelaten heeft en de gebroken ruïnes van Jeruzalem binnenrijdt. Een trekvogel die zich op glad ijs begeeft naar wat hem van het rietbed onderscheidt. Het verleden wat knaagt aan het smeulende heden. Die stralende waaier waarachter hij niet lacht, maar als een kat het mysterie uit zal kleden tot uitgespuwde parelpracht. Zo ben ik door de wol geverfd, door al wat in mij sterft.